Ja, goedemiddag harkers. Het wordt je verschrikkelijke hut hier aan de zeediek. Ik ben Salmonella Sietsma, jouw gastvrouw van Joet. Doe jij de zeekobben en de golven, de wegen bedoel ik. In het basalt slaan. En ik ren je te jaren. Mooi. Wil je jezelf even voorstellen? Ik ben Jan-Pieter Swal. Ik ben Friese componist. Ik ben componist. Ik ben componist. En wat voor soort muziek maak je dan? Denk je dat popmuziek of zo? Nee. Het is wat ze nou nemen. Het is serieuze muziek. Het is klassieke muziek. Klassieke muziek? Klassieke muziek. Ja. Nee, daar heb ik wel gehoord, ja. Klassieke muziek. Ik heb hier nou op de achtergrond even. Ja, dat komt uit de studio zelfs. Hele mooie fluitmuziek. Ik vind het toch mooi. Dat is een sonate voor dubbele fluit. Dubbele fluit. Maar dit is wel jouw eigen fluit. Dat is een heel assortiment. Blaasinstrumenten maakt vanzelf. Ja. Ik scroll wel een soort fluit. Ik kom er nog heel diep meer op. Ik kom er nog meer op. Zeg, al die koppen. En ben al een beetje meer als hier. Moe. Au! Ik... Holla! Je voet! Kom, voetbed! Au! Au! Nou, we sluiten deze. Au! Au, lievering! Au, lievering! Au!